ecstasy-laboratorium ontdutsen in Waasterzweg. Grote sfeer bij laatste trainings van Frieske Derby. Dit is het Frieske Nijs van sneun 31 oktober. De politie had in Waasterzweg een grut ecstasy-laboratorium aantroffen. In een squarre achter een huis onder de wiek waren jerrycans, een productiechattel en een gruttal groenstoffen voor ecstasy-pillen aantroffen. Nevens de politie gaat het om een grutte vangst. Het gaat om 100 kilo MDMA, dat is de basisstof zeg maar, voor ecstasy. Dat hebben we aangetroffen. Nou, dan heb je het nu al over een waarde van 500.000. En als je daar vervolgens pillen van maakt? Nou ja, vaak wordt het dan verplaatst naar een andere ruimte, wordt er een stof toegevoegd en daar gaan ze dan pillen van maken. Nou, dan heb je het over een veelvoud. Dus het gaat echt om enorme bedragen, grote criminaliteit. Miljoenen? Ja, dat gaat echt over grof geld, ja. Het bad haast nooit dat in Noord-Nederland een ecstasy-laboratorium vonden wordt. Er zijn 3 mensen aangehouden. Een man van Heerenveen en 2 inwoners van Zaandam. De politie spreekt van zwiere criminelen die het grote risico's nemen met gevaarlijke chemische stoffen. Eigenlijk alleen al zo'n laboratorium in het productieproces kan al heel gevaarlijk zijn. Ook qua stoffen die vrijkomen. Maar zeker ook zo'n grote hoeveelheid chemische stoffen waar ze mee werken. Ja, is gewoon heel gevaarlijk. Daar kan van alles mee gebeuren. En nou ja, gelukkig is dit een wat afgelegen gebied, heb ik begrepen. Maar ja, normaal gesproken kan het echt schadelijk zijn vanwege de gevaarlijke stoffen. Joet hebben zaakkundigen van de landelijke faciliteit ontmantelen de squarre onderzocht. De chemicaliën worden afgevierd. De politie sluit net uit dat er nog meer verdachten aangehouden worden. Het gaat dus om groot geld, dus ja, vaak zit er toch wel een heel crimineel netwerk achter. Ja, want er is ook een vuurwapen aangetroffen. Ja, klopt. Een vuurwapen inderdaad. Ja, en vaak zit je toch echt in een heel ander circuit dan wat wij gemiddeld gewend zijn, zeg maar. Dus, maar ja, nogmaals, zal het onderzoek moeten uitwijzen. En nou, we gaan ook kijken of we eventueel achter de leveranciers kunnen aangaan of de afnemers. Er is juist een man aangehouden voor een stekpartij op de Vaststreek in Ljouwert. De politie kreeg een melding en trof 2 mensen die het verskaten keren met een mes tutsen wienen. Beide Ljouwerters van 36 en 42 jaar binnen het ziekenhuis bracht. De stekpartij wie in een eetcafé. En op camerabeelden van deze zaak kon de politie de dierder herkennen. Hij is later aangehouden op het Ruterskwartier in Ljouwert. Zo'n 5000 supporters winnen van de morgen bij de laatste training van Cambuur. Als starriering op de derby van morgen in SC Heerenveen. Bij Heerenveen kwamen zo'n 1000 supporters naar Sportpark Squatterwoord. De sfeer ziet er goed in. Inclusief een soort vuurwerk en reekbommen. Heel veel op scherp zetten en zo. Dus daar ben we het ook gewoon voor, om de jongens te steunen. 4000 man voor een training, wat is dit? Nou, dat zie je nergens, hè? Alleen nog hier, denk ik. Dat is het gevoel van de club en dat is mooi. Het zal een dreige pot worden, maar we moeten er gewoon voor gaan en hopen op het beste. Ik had het idee dat er straks wat aangaat. Ja, dat denk ik. En er zal nog heel veel bij komen natuurlijk. Ja? Wij zeggen niet Heerenveen, hè? Wat zeggen wij? Wat zeggen jullie dan? Cambuur. Nee, DVV. Ja, spectaculair. En het is weer bijzonder, werk, geweldig. Ja. Ik dacht wel even mooi. Ik had de wedstrijd, maar we mochten even kijken. Dus ik dacht, ik ga er even heen. Vind je het mooi? Ja, ik vind het ook mooi. Nou, mijn vader gaat steeds beter. En we shot in team ik ben waarom. Dus het wordt beter. Nou, Foppen ben waarom is. Ja. Er zit meer strijd in, meer beleving met z'n allen. Dus ik shot heel ontzettend. Bij de Alversterde Ishal in Ljouwert zetten van de morgen 50 eigenaars van milieuvriendelijke auto's over de eerste klimaatroute in Nederland. Ze reden langs verschillende Frieske energieprojecten, liek als Wetterinstituut Wetses. Nou, uw signaal is dat we meer en sneller onder de slag moeten om de klimaatverandering in het zin te gaan. En dan kunnen we al hier in handelen en we laten nou zien dat er al een heel veel mensen in Friesland juist binnen die dat al dien hebben.
En dat we de komende jaren dit versneld aanpakken moeten. Want wij willen in Friesland maar één ding. Wij willen weer een Alversterrentocht. En dat we hier opwarmt, dan gaat het net gebeuren. Dus dat er één de druk valt, omdat het wel, dan binnen het wel de Friesen met elkaar. Maar Safier is het nog net. De laatste Alversterrentocht is al haast 20 jaar geleden. Er valt nog een soort te winnen op het merk van duurzame energie. Zo moeten er volle meer autorijders oerstappen op elektriciteit of biogas, vinden de initiatiefnemers. Nou ja, de autobezitter die weet nog net genoeg dat we in Friesland een heel soort alternatieven hebben. Er zijn een soort elektrische auto's, maar er ben ik nog een tankstations van biogas bijvoorbeeld. En wij willen gewoon zien laten dat het eigenlijk volle dichterbij is dan dat je eigenlijk tanken zou. Morgen eindigt de tour in Utrecht. Het is het startplak van de kuiertocht de Climate Miles naar Parijs. Dat een wichtige klimaatconferentieplak financieel. De vogelbescherming en de deelnemers van de Postcode Loterij vinden het echt fantastisch dat jij dit doet. Jij maakt echt onderscheid in de wereld door gewoon te boren op een bepaalde manier. Mag best gezegd worden. Nou, dankjewel. Ja, en daarom wil ik jou heel graag deze wimpel geven. Oh joh. Oh joh. Melkveehouder Egbert Zorgdrager van Skilge is toch de vogelbescherming en de Postcode Loterij uitroepen ta kanjer van goud. Hij had een onderscheiding gekregen en €25.000. Zorgdrager zorgt er maar een tal orenboeren voor dat grijdevogels veilig verbluwen kunnen in de Skilgerpolders. Zo wordt het gas pas meent als de jonge vogels vliegen kennen. Landelijk gaat het min met vogelsoorten als de liep en de skriers. Op het land van Zorgdrager neemt het tal vogels juist ta. In Drachten stuurt die oren Frieske voetbalderby op het programma in het amateurvoetbal, de derby van de Waarden. De noemer lijst Drachtster Boys ontvangt koprenner Harkemasse Boys. Een verslag van Freek Wijma. De laatste keer dat Drachtster Boys de derby thuis won, stamt alweer uit 2006. En ik nou is het Harkemasse Boys wat de voorsprong neemt. De voorzet van Oebeles Kokker en daar stiert alweer Robert Stelpstra. Hij is op dreef de laatste weken en brengt hier dus de score iepen. En wat kan Drachtster Boys daarvoor voorstellen? Hier uit de corner komt nog een kopkans van Wouter Roosjen, maar die jocht het te heeg. En dus is het bij het skoft nog altijd maar 1-0 in het voordeel van de Harkieten. Maar in die tweede helte is Harkemasse Boys wel degelijk de boppelissende partij. Rolf Dijk wie sterk op dreef. Hier een mooi paas op Oebeles Kokker. En daar staat er weer Robert Stelpstra. Zijn tweede goal betjut 2-0. Het is ook de tweede voorzet van Oebeles Kokker. En de wedstrijd ligt dan in de knip voor de Harkieten. Creërs uitspelen. En Stelpstra is de spits die op het goede plak staat. De wedstrijd is vanzelfs nog net dienen, maar het blijft eenrichtingsverkeer. Er komen nog een paar hele grote kansen om die score uit te wrijven, maar die ben net besteed in dit geval aan Jorko van Hezel. Hij mist van dichtbij en zo blijft de score nog een beetje draaglijk. Maar vlak voor tijd komt dan toch de grotere eindstand op het boord. Oebeles Kokker die houdt het oerzicht en daar is die orinvaller Joram Smits. En die bepaalt de eindstand op 0-3. Harkemasse Boys pakt de eerste periodetitel. En Bobbedot verliest de concurrentiepunten en dus steert Harkemasse Boys nou echt alleen nog een kop in de Haardklasse C. Dit weer van sneun 31 oktober. Volg je het Frieske Nijs 24 uur daags via omroepfriesland.nl of sjug op de Omroep app.